Twee. Ik heb nog niet als je erin Zal verruilen. Dan weet je wat er steekt, die springt zich rond. Dat is wel leuk dan. Kunnen van. Ja, nou. Gewoon met dat ding lopen. Dat is eens proberen. Dat is genoeg stage lopen. Nou, nu, hey, nu. Hoe is het nu? Nog